soort van op een gegeven moment vielen al mijn gigs weg. Er komt wat uit op Blended Strangelove van Job Jobsen. Een album is natuurlijk meer een artistiek werk, maar een EP telkens droppen is natuurlijk wel weer beter voor je naam om de hele tijd zichtbaar te blijven. Dat zal toch een van mijn soort van eerste aanrakingen zijn geweest met soort van echt elektronische muziek. Hij blijft gewoon in je hoofd zitten. En toen heb ik mijn haren gewoon gebaskat. Welkom bij de eerste aflevering van Bivesti Backstage, een gloednieuwe podcast waar we in gesprek gaan met de nieuwe generatie DJ's en producers. Om de week op donderdagochtend, deze komt op 11 september, de volgende op 25 september en zo door, komen er nieuwe afleveringen. En deze eerste aflevering, net als alle andere afleveringen, zijn gesponsord door Jägermeister. En we hebben in de allereerste aflevering Million te gast, die op Digital, Mysteryland, Lowlands, alle grote Nederlandse festivals heeft gedraaid. En zijn track Let's Go Bang, die in april uitkwam, die kwam zelfs op 1 in de Beatport Top 100 van UK Garage. Dus we zijn heel blij dat je de eerste gast bent. Ja, ik ook. Blij om hier te zijn. Dankjewel voor de invite. Ja. Gezellig. Ja, heel leuk man. Het is een mooie studio hebben jullie. ja, vind je? Goed gefixt. Oké, Dus ik thanks. ben heel benieuwd Ja. wat jullie nog allemaal gaan doen. Echt sick. Er zit veel voorbereiding in. Want we hadden het idee al in januari om dit te gaan doen, hè? Sinds januari, december zijn we nu bezig met dit helemaal voorbereiden. Ja. Toen hebben we volgens mij ook al in die podcast wat kleine dingetjes al gezegd. Ja, klopt ja. En nu is het eindelijk gaat beginnen. Ja. Ik ben benieuwd. Gek om de eerste te zijn. Cool. Ja, super. Ik denk een toffe naam om voor de eerste keer. Ja. Gewoon En pas om de goed. 2 weken was het plan. Ja, man. 8 afleveringen en dan even weer een break. Hij ging ook nog een laatste Oh ja, eindejaarsuitzending. laatste. Ja, moet ik een eindejaarsuitzending. eindejaarsuitzending doen. Ja, leuk man. Sick. Hoe was je weekend? Ja, goed. Druk. Ik heb gedraaid bij Zeezout Festival. Dat was echt heel cool met Saida. Was de tweede keer dat we samen draaiden. En op een of andere manier gaat dat altijd top. We voelen elkaar goed aan. En daarna nog naar Zwitserland gegaan. Was ook cool. Supermarket Club. En vrijdag nog ergens. Dus ik was op zondag wel echt helemaal kapot. Maar echt een heel cool laatste soort van weekend van de zomer gehad. Oké, vet. Ja. Wat mij ook opviel, dat jij veel back-to-back strijdt. Of lijkt dat maar... Klopt, nee, Ja. dat is echt een ding. Ja, Ja. Ik ben het met dat ook al gaan realiseren. En dat is ook wel een ding waar we over na zijn gaan denken. Een soort van mijn management en ik van, moeten we dat nog doen? Maar dat is best wel een soort van natuurlijk zo gekomen. Dat het was een mooi soort van, omdat ik aan het begin van het jaar nog veel meer een middenmaatje was of zo. Mhm. En dat mensen me wel heel graag neerzetten. Dat ze dachten van, oké, weet je, cool, dan maken we er gewoon iets interessants van. Zetten we je met deze of die Mhm. artiest neer. En dan heeft het meteen al wat meer body. Mhm. En dat is eigenlijk heel goed gelopen, omdat het een hele mooie soort van visitekaartje voor mensen is geweest die mij misschien nog niet kenden. En dan de mensen waarmee ik back-to-back ging wel kenden. En op een gegeven moment willen we daar wel een beetje soort van af, omdat, weet je, ik kan ook gewoon... Ik draai ook weer net in een andere set als ik in mijn eentje draai. En dan betekent het ook weer net wat anders. Maar ja, voor dit jaar was het wel veel, maar wel denk ik waardevol en cool. Er waren ook wel diverse namen. Ja, Maar dat klopt. scheelt denk ik ook wel in plaats van dat je altijd gewoon hetzelfde genre. Ja, klopt. Nee, Klopt. namen van Saida, Bella Claxton, Different, Lucky Don't Gone, Stuur Vos er ook 2 keer. Stuw Vos, Ja. inderdaad. Wie nog meer? Dat zijn wel een paar ervan. Maar in het heel Rosie, divers. toch ook op Mysteryland. Rosie, ja, Zou je? ja, dat klopt. Wat een secret dingetje gedaan, Rosie en ik. Oh, schat. Dus ja, echt van alles. Ja. Ja. En wat vind jij van een back-to-back dan, om dat te draaien? Ik vind het nice. Het geeft soms wel rust, soort van. Ik deed die back-to-back met Lucky Don't Gone bij Digital. En Digital heeft ons toen echt een soort van, vooral mij, echt een soort van kans gegeven. Want we vielen in voor Interplanetary Criminal. Echt in een main stage. En ik denk dat was echt wel even een stap omhoog. En ik voelde ook wel een soort van, oké, weet je, het is nu of nooit. Van, ik ga nu laten zien wat ik kan. En Lucky Don't Gone, Gijs, soort van, hij is gewoon al wat meer experienced. En hij kon me daar ook heel goed in begeleiden van de druk die dat soort van met zich meebracht. Want dat was best wel een serieuze druk. Dus ja, in die zin is dat heel, heel fijn geweest. Dat was anders geweest als ik het zelf had moeten doen. En nu, omdat het gewoon steeds een soort van leveltje hoger was dit jaar. Weet je wel, ik heb Mhm. veel momenten gehad dat ik dacht van, oh shit, weet je wel, nu wil ik echt performen. En sommige van die dingen waren back-to-back, sommige niet. En bij een back-to-back had je toch iemand die je daar ook een beetje soort van doorheen kon slepen. Ja, dat was wel nice. Ja. Ja.
Maar nu meer de focus dus op solo sets. Ja, weet ik niet, maar we zijn er wel mee bezig. Soort van Mhm. er komen nu gewoon mensen echt voor mij naar een set toe. En ik denk ook dat promotors weten dat het soort van niet altijd meer soort van hoeft opgevuld te worden. En heel veel Mhm. promotors hebben mij nu ook zelf zien draaien. Dus ja, ik denk het wel. Ja, Ik je denk hebt nu het wel. best wel naam opgebouwd, toch? Deze zomer, als je ziet waar je allemaal hebt gedraaid. Ja, Maar ik denk dat er is natuurlijk heel veel te zeggen over soort van muziek uitbrengen. Maar ik denk de stages waar ik heb gestaan, keek ik op terug, dacht ik van, oh ja, als het soort van die goede sets die ik heb gedraaid, daar zal ik wel veel mensen soort van blij hebben gemaakt. En ik denk dat dat uiteindelijk de echte fans worden die ja, misschien je nog een keer willen zien of zo. Ja. Wat is je dan het meest bijgebleven van deze zomer? Een bepaalde set of moment? Of... Ik denk, ja, ik denk Lowlands en Digital. Die waren wel echt. Lowlands deed ik ook in mijn eentje. Dus daar was ik ook nog nerveuzer voor dan Digital. Ja, en enige set op dat moment op het hele festival. Ja, Dus man. enige Oh, plek. echt? Ja, klopt. Ja, Nee, ja, joh. ja, ik wist 70 in Armadillo. Ja, man. Oh ja, dan is de Ja. rest natuurlijk... Ja, dan is de rest klaar, Ja, dus- dan is de rest Ja. klaar. Ze hebben geen andere keuze. Nee, ze moesten... Nee, maar dat is ook weer een extra verantwoordelijkheid. Ja, Een soort daarom. van, ze hebben geen andere keuze. Dus één, Ja. dat is heel chill. Maar twee, als jij kut aan het draaien bent en Ja. iedereen moet dus daar zijn, Ja, dus... dan gaan mensen super hard balen. Ja. Ja. Dus ja, die druk voelde ik wel. Ik begon om 4:30 of om 4:30 en alle stages gingen volgens mij dicht ook om 4:30 of om 5 of zo. Dus een half uur in mijn set stond iedereen daar. Het stond daar ehm, fucking vol, man. Ik was er ja. ook, maar het was echt niet normaal. ja, Ja, klopt. lijp. Ja, en ik was vorig jaar voor de eerste keer naar Lowlands, dus ik wist wel soort van wat het kon worden. En ik wist ook wel dat het een soort van space is tussen een echte soort van dansvloer, maar ook wel een soort van chill spot. Dus heb ik ook al over nagedacht in mijn voorbereiding van oké, waar wil ik dan gaan zitten? Ja. Weet je wel? Je kan niet van mensen verwachten om de steigers in te klimmen, terwijl dat deden ze Ik uiteindelijk wilde net wel. zeggen. Wat echt heel sick was. Dus ja, dat was ook wel een hele interessante voorbereiding. Ik had me voorgenomen om soort van iets minder snel te draaien dan dat ik normaal doe. Omdat het laat was en ik wist dat mensen al een hele dag soort van erop hadden. En dat ik dan soort van als het licht zou worden, want het was van donker tot licht, dat ik dan... Ik dacht dat ik het BPM dan terug zou trekken en wat meer house zou gaan draaien. En ik merkte toen ik aan het draaien was van, het BPM hoeft niet terug. Er was zoveel energie. Ja. En ik ben toen wel andere platen gaan draaien, omdat de zon opkwam en zo. En dus ja, heel blij met hoe die is gegaan. Dat was een hoogtepunt en Digital. Dik. Ja. En je draaide in Zwitserland, toch? Maar je bent ook opgegroeid, toch? In Australië en Zwitserland? Ja, klopt. Ja. Heb ik dat ooit verteld hier? Dat staat in de Ja. bio, man. Nee, dat- in je bio gewoon. Ja, Ja. ja, dat Ja, klopt. Ja, nee, klopt. ja. Ik draaide dus in Zurich en ik ben in een klein plaatsje dicht bij het Zurich, bij het Zoek, heb ik 2 jaar gewoond toen ik echt heel jong was. En daarvoor in Australië. En dat heeft er denk ik ook al voor gezorgd dat ik soort van... ik kom ook niet uit Rotterdam of uit Amsterdam. Dat denken ook heel veel mensen. Mhm. Maar ik ben een Brabo. Ik ben een Brabander. Ja. Alleen toen ik terugkwam in Nederland, soort van... ja, soort van wilde ik heel graag naar een grote stad toe. Omdat ik ook in het buitenland had gewoond. En dus toen ben ik naar Rotterdam verhuisd toen ik 18 was. Mhm. En Zoiets. wat heb je dan een beetje meegenomen misschien uit de Australische cultuur of de Zwitserse cultuur betreft muziek of... Ja, muziek. Ik was wel echt jong. Dus soort Ja, oké. ik was iets van 6, 7 toen ik Ja. in Australië woonde. En ik was 12 toen ik in Zwitserland woonde. Maar het heeft wel heel erg mijn blik geopend. Soort van, ik luister al heel snel. Daar komt denk ik ook mijn voorliefde van soort van Engelse muziek uit. Mhm. Dat soort van, op een of andere manier heb ik veel vaker geluisterd wat in Engeland een beetje hot was dan in Nederland. Dus er zijn ook soort van kroegclassics in Nederland die ik echt niet ken. Ja. Weet je wel, die iedereen kent. Ja, ja, ja. Ben was zo het af met zo'n trendsplaat op Wildeburg. Weten jullie welke ik bedoel? Die van, Fuck. Denken. Nee, man. ja, de luisteraars, sommige luisteraars zullen het weten. Ja. En dat is echt zo'n, volgens mij is het een Franse trendsplaat. Oh, Deschanté, denk ik. Ja, Ja, man. oh. Ja, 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 ja. En Oh, die- ik had geen idee. Terwijl volgens mij kent iedereen het. Ja, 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 Heel wel, zeker. ja. Ja. Ja, precies. Dus soort van, toen voelde ik me weer echt een soort van buitenstaander. Ja. Maar dat soort van, ja, dat wat ik daar mis, dat soort van heb ik dus wel in soort van misschien Engelse muziek of zo meegekregen, wat wel veel mensen in Nederland niet hebben. Mhm. Heb je daar een voorbeeld van? Of iets... Ehm,
Ja, even denken. Ik was onderweg hier naartoe, was ik Rudimental aan het luisteren. Wat jullie denk ik ook wel kennen. Ja, ja, of zo, ja. maar een soort van... Ik luister gewoon al heel lang van die Engelse shit of zo. Ja, ja. Ik weet niet waarom. En daarom ben ik ook snel een soort van in touch gekomen met drum and bass en garage en dat soort dingen. Een soort van, het was, toen ik heel jong was het niet een soort van super underground garage die ik per se aan het luisteren was. Maar Disclosure bijvoorbeeld. En dat vrat ik helemaal op. En een soort van, ik weet niet, op een of andere manier vond ik dat dat raakte mij heel erg, omdat dat toch... Ik weet niet, ik was heel veel van die Engelse dingen aan het luisteren. Misschien omdat ik heb ook heel veel thuis en op school dus Engels gepraat, weet je wel. Dus ik praat met heel veel vrienden nu nog Engels. Ja. Dus ja. Want dat is ook je favoriete album altijd, hè? Want dat hadden we... Precies, jullie Ja, vroegen we wat moeten is eigenlijk een verrassing doen, dat we dat allemaal niet die vragen niet van tevoren hebben gedaan. Nee. Maar waarom dat album dan? Want... Ja, ik denk... Dat zal toch een van mijn soort van eerste aanrakingen zijn geweest met soort van echt elektronische muziek. Soort van, ik heb natuurlijk ook alle Martin Garrix's en soort van... Ja. Die EDM-piek gewoon. De EDM-peak heb ik Ja. natuurlijk volledig meegemaakt. Maar die Disclosure shit was het eerste waar ik echt een soort van over kon nerden. En omdat het gewoon wat meer bass-heavy was. En ik vond het gewoon sexier. En soort Ja. van, ik zag ook hoe dat op een festival kon werken. En ik weet niet wanneer die is uitgebracht, maar volgens mij al wel zeker 10 jaar geleden. Ja, klopt. Man. Volgens mij 2013 of zo, denk ik. Ja. Zag ik, zoiets. Ja, precies. Dus, en het is ook gewoon, dat is denk ik nu nog steeds voor mij een album waar ik soort van vaak aan denk, omdat het gewoon heavily soort van UK en garage influenced is, maar het is echt op de meest soort van stijlvolle commerciële manier ooit. Soort van, het zijn alleen maar classics Ja. op het album. Van White Noise, Ledge, F4U, You and Me. Dat zijn allemaal platen die soort van, die nog steeds heel cool zijn en mensen nog steeds luisteren. En ja, soort van die sound die nu ook een beetje hot is, gewoon garage op een hele soort van vriendelijke manier verpakt. Ja. Dus die had ik aangegeven als mijn favoriete Ja. album ooit. Maar nu maak je heel erg UK Garage-achtige dingen. Maar dat is... Eerst maakte je dat nog niet. Hoe is die switch gekomen? zou ik maar Nee, zeggen? klopt. Ja, dat De is sound is interessant. ontwikkeld eigenlijk. Een soort van, dit jaar ben ik een beetje op gaan reflecteren. En ik denk wat er is, een soort van, ik maakte hiervoor wel altijd wat meer bassy en UK sounds. Mhm. Maar wat meer techie dingen. Maar ik belandde toen een beetje in een soort van richting. En ik merkte dat ik altijd dingen te harde dingen maakte. En soort van ook wat te hard draaide voor dat straatje. En soort van te UK voor in Nederland. En allemaal dingen die ik echt vet vond. Maar ik merkte gewoon van soort van, ik kan hier niet echt draaien wat ik wil. Want ik wilde sneller draaien dan andere mensen. Bassier draaien dan andere mensen. Mhm. En toen heb ik nog voor die hele UKG-wave heb ik al een soort van dingen uitgebracht op Hardline die best wel garagey waren. Wat gewoon garage was. Maar nog steeds op soort van 130, 133 bpm of zo. En toen op een gegeven moment merkte ik van... waren er heel veel dingen uit Engeland vorig jaar of zo, of 2 jaar geleden, die ik wilde gaan draaien. Maar die gewoon veel sneller waren. Ik dacht van, maar dit is echt waar ik van hou. Want dit is ook een soort van... Ja, ik weet niet. Dit is gewoon waar ik van hou. Gewoon die soort van wat lompere, soort van bassiere dingen. En toen maakte ik Let's Go Bang. En dat was op 140. En toen keek iedereen in het straatje waar ik toen in zat... soort van meer in soort van die tech house wereld, keek me echt aan van what the fuck, dit is echt veel te snel om te draaien, Ja. weet je wel. En dat heeft me gewoon toen in een hele soort van andere richting genokt waar ik nu in zit. Waar ik ineens alle vrijheid heb om soort van te draaien wat ik wil en mezelf te zijn. En dat heeft mijn sets beter gemaakt. En dat heeft me produceren leuker gemaakt. En heeft me denk ik ook voor de eerste keer ooit soort van laten voelen dat ik echt mezelf kan zijn. Een soort van echt kan maken wat ik vet vind. En dus ja, zo is dat een beetje gekomen.
Ja, dat is wel grappig, want ik zat even gewoon voor die podcast wat oude tracks gewoon terug te luisteren. Maar bijvoorbeeld in die EP met Job de Jonge hoor je inderdaad bij die tweede track volgens mij echt gewoon heel erg die Garage invloeden. Maar Ja. dat is dan toch nog wel Het is hout. toch nog house. Het voelt een beetje alsof je een beetje doorheen probeert te komen, maar Ja. dat is eigenlijk gewoon niet gebeurd. Ja, het voelt een beetje alsof ik het soort van doorheen probeer te sneaken, Ja. zodat iemand het ziet of zo. Ja, Ja. Zo voelde het voor mij ook inderdaad. Want toen kwam ik er nog mee weg met de gigs die ik toen had. En soort van met de mensen waar ik toen nog mee draaide. Kwam ik er mee weg om dat soms te draaien. En toen op een hele natuurlijke manier heb ik die vrijheid gepakt en gekregen van mensen. Heeft ook mee te maken dat ik een soort van een andere agent kreeg. Ik ben met Marieke bij Meanwhile gaan werken. En zij zei ook van, joh, je moet gewoon gaan doen wat je vet vindt. En dat was een soort van op een gegeven moment vielen al mijn gigs weg. Als in dat heeft niet echt iemand gezien. Maar Mhm. vorig festivalseizoen ja. ben ik van agent veranderd. En toen de eerste 6 maanden of zo van 2024 draaide ik nergens. Ja. En toen soort van dacht ik van kut, dit is de allerslechtste beslissing ooit. En mijn agent moest mij verdedigen bij mijn agency van nee, soort van dit gaat lukken. En toen, maar we wisten al wel dat ik had een soort van platen die ik uit ging brengen, weet je wel. En Ja. van dus ik en mijn agent Marieke, we dachten wel van ja, dit gaat lukken. Alleen de soort van niks in de wereld bevestigde ons op dat moment, want ik draaide gewoon nergens en ik had toen niks uit. En toen heb ik soort van in een rits Space Invaders, OG Anthem, Let's Go Bang heb ik toen gereleased van boom, dit is wat ik nu draai en wat ik nu maak. En dat was precies eigenlijk op een soort van op het goede moment, want toen ineens was ik soort van de enige in Nederland die ik dat deed. En Ja. de eerste soort van, een van de eerste tenminste, waar promotors naar konden kijken en van oh shit, weet je wel, dit is nieuw en dit is fris. Alleen daarvoor hebben we gewoon een hele tijd soort van niks gehad. En moesten we tegen iedereen maar soort van verkopen dat het goed ging komen. Ja. Ja. En het is niet alsof er soort van nu ton op het spel stond. Helemaal niet, weet je wel. Maar wel een soort van of het ging lukken. Want voordat dat bewezen werd soort van door boekingen en door soort van nu labels die dingen willen en et cetera, was het echt soort van mijn agent en ik die soort van hadden bepaald van nu gaan we dit doen. En soort van, want dit is echt ons. Ja. Dus en dat heeft, ja, ik zou niet eens zeggen afbetaald of zo, maar eerder van dat hebben mensen gezien, weet je wel. Ja. Dat is als echt overgekomen. En daar zijn ook die hele coole boekingen van dit jaar uitgerold. Van, oh ja, hij doet zijn eigen ding. Ja. Maar wel hard dat je agent dan die gok durft te nemen. Ik heb de allersickste agent ooit, Ja. echt. Ik zou nooit weggaan bij mijn agent. Ja, dat is wel sick, man. Ja. Ja, en die Day and Night ging natuurlijk ook, denk ik, in de zomer. Dat was denk ik ook een van de start. Dat het van Job los spoorde die. Ja, klopt. Die had ik dus nog, klopt, dat was het startschot. Ja, Soort precies. van. Ja. Die heb ik vorige zomer gedropt. Ja. Dat was ook al 140 bpm. En dat is ook de eerste keer dat mensen een soort van dat zagen en dachten van wow. Maar dat was wel al na die Hardline EP's, wat ook al garage was. Dus het kwam niet helemaal uit het niets. Nee. Maar dat was wel inderdaad het startschot. Ja. Maar daartussen zat gewoon de hele tijd dat er niks gebeurde. Ja. Hoe kwam het dan? Daar ben ik wel benieuwd naar dat het punt kwam dat je dacht, fuck it, ik ga gewoon echt doen wat ik voel, zou maar zeggen, in plaats van... Ja, wow, even nadenken. Goeie vraag. Ik denk dat ik wat meer zelfverzekerder ben geworden. Want ik ben 3 jaar geleden naar Amsterdam verhuisd. En toen was ik nog best wel jong, soort van, ik ben nu 24. Steeds soort jong. Ja. Maar toen was ik nog echt wat jonger. En soort van, toen kwam ik in een hele nieuwe stad. En toen had ik ook het gevoel dat ik soort van me aan moest passen aan waar ik was. Dus dacht ik van oké, om het hier goed te doen, moet ik meer in een bepaald soort rijtje vallen. Weet je wel, waardoor je ook al snel iets gaat draaien wat je wel vet vindt, maar waar je niet in misschien gaat floreren. Dus ik heb een tijdje in dat wat diepere straatje soort van gedraaid, waar ik nog steeds super dik vind. Alleen zo ben ik gewoon niet, want ik ben daar gewoon... Ja, ik ben Beetje daar... die slapfuck sound. Ja, Ja. maar ik ben daar gewoon net wat soort van niet te ruw, want zij zijn super ruw, maar soort van wat te schreeuwerig voor. Soort van, ik hou van snelheid en slapfunk is gewoon heel
ja, heel... is gewoon wat gelikter. Ja. Niet echt, maar soort van Ja, ik draai nu edits en zo. En daar word ik super blij van. En Mhm. dat is niet Slapfunk. Dus ik ben daar denk ik wat schreeuwerig voor. Maar ik heb daar wel super veel geleerd. Omdat, ja, in mijn opinie, soort van de echte DJ's draaien soort van daar. Weet je wel? Dus ik heb daar wel hele goede sets gezien. En zelf heel goed geleerd van wat het betekent om een goede set te draaien op welke tijd. En wat het betekent om soort van omhoog te gaan in je set en omlaag te gaan in je set. Zodat mensen de hele tijd fijn hebben op de dansvloer. Maar de vraag was volgens mij, ik ben de vraag helemaal kwijt. Maar de vraag was wanneer je het merkte of wanneer je de vrijheid voelde Ja, om dus dat je te gaan dacht, doen. fuck it, dat. we gaan dit gewoon doen. Ja, dat ik denk ik zelfverzekerder ben geworden. Want ik kwam dus in Amsterdam en ik dacht dat ik me voor een deel moest aanpassen. En toen werd ik wat ouder en vond ik ook wat meer rust in mezelf. En toen dacht ik van ja, de enige manier soort van om ten eerste blij te zijn, maar denk ik ook succesvol te zijn, is om gewoon te doen waar jij in gelooft. Dus toen ben ik dat gaan doen en dat is goed uitgepakt. Maar ik denk toch ook sowieso als je gewoon plezier hebt in wat je doet, dat je veel verder komt dan dat je Ja. iets doet met Ja, lichte tegenzin of ergens wat tegenzin. ja, 100%. Ja. En je onderscheidt jezelf juist, toch? Als je Ja. doet, weet echt, dan ben jij echt jij. Zou ik Ja. zeggen. En dan is er niemand die kan maken wat je... Ja, snap je? Ja, ik ben nu gelukkiger dan ooit. Ja. Serieus. Ja. En ook als mens. Omdat soort van... wat mensen nooit meer van me af kunnen nemen, is dat ik het soort van... Ik doe tenminste wat ik leuk vind en wat ik cool vind. Weet je wel? Dus soort van... Dat nemen mensen niet meer van me af. En ergens is het ook wel sick dat je ging een andere richting op, maar vervolgens werd je wel de hele tijd gesupport door Stussy, wat eigenlijk gewoon de grootste naam is in Ja. de vorige scene. Ja. Dus dat het toch wel ook gewoon daar nog altijd geaccepteerd wordt. Ja, en ik denk ook dat dat komt omdat soort van... zij waarderen natuurlijk gewoon heel erg een andere artiest die wel iets anders doet, maar Ja. waar zij ook soort van zien dat iemand inderdaad iets nieuws brengt. Dat waardeert, want het is nooit zo dat soort van... Oh, Stussy vindt alleen maar zijn shit cool en Ja. deze vindt alleen maar zijn muziek cool. Dus Mhm. inderdaad, dat werd ook veel meer gewaardeerd toen ik soort van ineens zei, hier sta ik voor. En dus ja, eigenlijk alles waarvoor ik bang was, dat was totaal niet zo. Weet je wel? Ja. Ja. Heel dik. En je doet eigenlijk nog wel meer dingen dan alleen draaien en produceren, want je hebt ook OG Records, toch? Ja, klopt. Ja, En hoe is dat ontstaan? En... ja, leuk verhaal. Wij waren op een festival met vrienden. Dimensions Festival in Kroatië. En toen waren we aan het feesten of zo. En er is zo'n plaat van Sluwe Vos. Of er is zo'n plaat. De plaat van Sluwe Vos. De plaat van Sluwe Vos. OG Anthem. Wat echt een mega hit is geweest. Mhm. Die luisterde ik al toen ik 14 was of zo en op de middelbare school zat. Ik weet niet waarom, maar die zat in mijn Soundcloud-lijst en het is echt een beuker van een plaat. En toen wij waren aan het feesten en toen soort van op een of andere manier, het zou door middelen kunnen komen, maar soort van had ik dat deuntje in mijn hoofd. Ja. En toen zei ik tegen mijn maatjes van, hier moeten we wat mee. Want dit is... En dat werd een soort van grap in de groep. En toen kwamen we thuis. En toen hebben we nog om 7 uur 's ochtends hebben we daar een edit op gemaakt. En dus we maakten die edit. En de volgende ochtend worden we wakker. En we hebben heel dat huis wakker gehouden ondertussen. Soort van, want we waren met een hele vriendengroep waren we daar. Iedereen wakker gehouden, allemaal appjes, iedereen boos. Nou, volgende ochtend was die plaat af. En toen hebben we dat gestuurd naar Dungeon Meat. Die draaide toen bij Dimensions. Die sloot toen die Slapfunk stage af. En zij draaiden het daar. En toen als de laatste plaat of zoiets. Ja. En toen ontplofte dat helemaal. En toen dachten wij van... mede met behulp van de Slapfunk crew. Want die zeiden ook van hier moet je wat mee. Dus dachten wij van hier moeten we wat mee. En toen hebben we bedacht om die op ons eigen label uit te brengen. Die edit van OG Anthem. En vandaar ook OG Records. En dat was een beetje met de insteek van, ja, wij maken nu veel muziek. En er wordt nu heel veel Nederlandse muziek in Engeland getekend. Soort van heel veel Nederlandse producers
moet het op Engelse labels uitbrengen. En ja, als partygoer is dat misschien niet zo'n probleem of zo, maar als producer zijnde op zich wel, want je wil die Nederlandse producers wil je eigenlijk soort van hier ook aansporen om muziek te maken. En ik denk dat hoe meer Nederlandse labels openstaan voor Nederlandse producers, hoe meer muziek er wordt gemaakt, hoe meer DJ's je krijgt, hoe meer soort van talent er is, hoe meer promotors soort van kunnen boeken, et cetera, et cetera, et cetera. Dus toen hebben we bedacht van oké, we starten een label. En daar zijn we nu druk mee bezig om veel Nederlandse producers uit te brengen en onze eigen muziek. Dus zodoende. Er komt toch ook een mixtape of zo aan, zag ik in de stories voorbij komen? Ja, Of, ja, ja. Ja, er komt nu een... Ik ben benieuwd. Ja. Er komt nu een VA aan. En een VA is gewoon een soort van various artists. Dat is gewoon van meerdere artiesten. Ja. En daar staan ook 4 Nederlandse artiesten op. Giazzo, Sunny So Posted, even denken, Gen X en Gabriel Munoz en ik. En er staan ook volgens mij 3 Engelsen op. Kimber, Oldboy en Dr. Dubplate. Dus dat was een soort van... En dat gaat niet op Spotify komen. Dus dat gaat ook... We hebben een soort van OG en dan hebben we OG White. En dit komt op OG White. En dat willen we op vinyl gaan uitbrengen. En een soort van meer voor de DJ's op Bandcamp gaan uitbrengen. En dat gaat ook allemaal wat minder kosten. Tenminste, als we geen vinyl doen. Dus kunnen we ook meer Nederlandse muziek uit gaan brengen. Ja. Dus daar is dat soort van voor. Ja, sick. Ja. Heel dik. En hoe is jouw verdeling dan qua tijd? Want je doet best veel dingen tegelijkertijd. Maar waar ligt de focus? Of is er geen duidelijke focus? Ik ben net soort van fulltime artiest geworden. Dus ik vind het heel fijn om soort van door de week soms achter mijn laptop aan het label te zitten. Omdat ik door de week dat totaal niet kan. En ook soort van, ik vind het ook heel anders dan in de studio zitten. Dan aan het label werken. Dus soort van, ik vind het nu eigenlijk heel fijn dat ik nog een soort van eigen office jobje heb. Naast fulltime artiest zijn. Ja. Door aan het label te werken. En wat vind je echt het allerleukste om te doen? Muziek maken? Of Ik vind een soort van muziek maken is soort van iets wat ik zou niet zonder kunnen, maar ik vind het nog persoonlijk wel eens stressvol of zo. Omdat ik het gewoon een heel soort van persoonlijk proces vind en soort van. Dus ik heb daar energie voor nodig en ik moet geïnspireerd zijn. Een soort van, ik weet niet, ik vind het een heel persoonlijk proces. Ja. En ik geniet het allermeeste, denk ik, van DJ'en. Gewoon van draaien. Omdat ik daar... Dat is waar alles soort van samenkomt. En En je voelt denk ik ook meer de energie. Zeg maar, als je natuurlijk thuis... Ja, het is natuurlijk heel anders dan wanneer mensen gewoon reageren op wat je doet gelijk. Op dat moment. precies. Ja, precies. Daar komt alles samen of zo. Alles waarvoor je weer hebt gewerkt, komt dan samen in een DJ-set. Dus ik vind dat wel het nice. Ja. Maar dan is het allervetste als je een vette track maakt en dat je die dan draait en dat mensen er dan los op gaan. Ja. Een soort beste van alle wereld. 100%. Dat is het allerdikste gevoel. En op OG Records uitgebracht. Dan is het helemaal top. Ja, klopt. Bij Lowlands draaide ik OG Anthem ook. Ja. Echt om 6 uur 's ochtends of zo. En alle mensen waarmee ik dat had gemaakt, stonden vooraan met wie ik op vakantie was geweest. Allemaal vrienden. En dan zwepen zij het publiek wel op. Want soort van, dat vinden zij dan zo sick. Ja. Dat is dan ook echt ons moment, soort van. Dus dat is wel het allercoolste. Ja, vind ik ook. Ja, snap ik. En heb je ook nog een keer dat, misschien jaren terug in de tijd, dat voor het eerst een grote DJ een track van jou draaide of zo, waar je zelf dat lijkt me ook vet, als je zelf in de zaal staat en je bent nog niet zo groot en dat ineens een of andere grote DJ Ja, bij jou gaat ik weet nog wel echt een tijd geleden, toen ik dus ook meer soort van die techie dingen maakte, maar dit is echt al 5 jaar geleden, draaide Michael Bibi een edit die ik ooit had gemaakt. En een soort van, Michael Bibi is natuurlijk ook gewoon een legend, alleen toen dacht ik, voor mij was dat toen nog onmogelijk dat gebeurde. En toen draaide hij het bij Space Miami of zo. Dus dacht ik, wow, een soort van dat was toen voor mij een van die artiesten die gewoon ongrijpbaar waren. Ja. Weet je wel? Dus dat moment weet ik nog wel heel goed. Maar ik was daar zelf niet. Nee, ja, dat is wel jammer. Dat was wel jammer. Ja, Miami. En dat is wel lekker ook om gelijk naartoe te gaan. Ik weet niet of een keer was dat ik er zelf was. Vast wel. Maar ja, ik kan me niet herinneren. Dik. En hoe zie jij nu een beetje de toekomst voor je? Qua doorgaan met OG Records, dit uitbouwen of ook nieuwe dingen? Of? Ja, ik ga zelf gewoon veel muziek uitbrengen. Ik moest een beetje wennen aan de zomer, soort van. Ik heb nu echt even tijd genomen om te wennen aan echt veel draaien. En daar ook gewoon blij in te zijn en gezond te zijn.
Maar veel muziek uitbrengen, dat ga ik vooral in de winter doen. Er komt wat uit op Planet Strangelove van Job Jobsen. Die met Ben wel zeker dan. of Die niet? met Ben wel misschien. ja, dat zou kunnen. Weet je. Zou zomaar kunnen, ja. Dat zou zomaar kunnen. Die zit er ook wel echt lang aan te komen. Maar die Ja. wilden we heel graag bij Job uitbrengen. Ja, die is net gestart natuurlijk met zijn label. Precies, ja. Ja, man. En dat was gewoon niet logisch geweest als we dat ergens anders deden. Ja. Soort van. Ja. Er komt iets uit op Warehouse Project. Met Bluetooth. Dus dat is ook wel cool. Oh ja, dat zeg je mee in de studio een tijdje Ja. geleden. Ja, man. Zat ik mee in de studio. En er komt er nog iets uit op ATW. En er komt er ook nog iets uit met Freddy en Saida volgend jaar. Dus ik kijk er nu weer naar uit om muziek uit te brengen. En OG Records staat ook gewoon helemaal volgepland tot volgend jaar eigenlijk. Dus ja, nu is weer het lekker moment om een soort van muziek uit te gaan brengen en dat te plannen. Ja. En dan hopelijk volgend jaar weer gewoon nog beter die zomer kunnen aanpakken. En wat is het idee daarachter qua hoeveel je released, op welke momenten en... Ja, het liefste ben je natuurlijk altijd zichtbaar. Een soort van ben je gewoon om de 2 maanden, je wil het ook niet te veel doen, maar om de 2 maanden iets aan het droppen waar iedereen van zegt van wow. En het is gewoon best wel uitdagend om dat te doen, omdat je hebt heel veel, vooral nu, sinds dit jaar, ben ik aan het werken met wel echt grotere labels ook. Ja. En dan heb je gewoon heel veel te maken met hun schedules van wanneer het voor hun past. En er komt ook een soort van exclusiviteit bij kijken, dat je omheen niet mag releasen. En dus dat zijn allemaal dingen die je moet meenemen. En dus daar ben ik ook nog een beetje aan het wennen. Want een soort van de labels worden nu groter, de contracten worden groter. En hopelijk kan ik volgend jaar daar ook een beetje aan wennen. En gewoon wel om de 2 maanden, 3 maanden releasen. Maar nu was het zo dat nu einde jaar en begin volgend jaar eigenlijk allemaal komt. Dat is wel interessant dan op in te haken. Bijvoorbeeld, jij zegt natuurlijk die 2 maanden, elke 2 maanden release om zichtbaar te Ja. blijven. Nu natuurlijk die albums allemaal die daar Ja, dat was aankomen. ik ook, dacht ik ook precies, aan. Ja, weet ja, je. was ik ook aan Ik vind dat ook wel interessant. Ja. Dat Ketama gaat bijvoorbeeld nu een album Ja. brengen. Of Across Boundaries komt met een EP. Sammy Virgie gaat ook Ja, Sammy heeft Virgie. net een album uitgebracht. Volgens mij, ja, op het Gaat moment dat wij de het- podcast opnemen, komt die vannacht. Of dat die online komt, komt die vannacht online. Oh ja, echt? Ja, ik geloof wel. Volgens mij 12 september of zo. Ja, nou ja, precies. Ja. Ja, man. Maar hoe kijk jij daar tegenaan? Want zeg maar, ja, een album is natuurlijk meer een artistiek werk. Ja. Maar een EP telkens erop is natuurlijk wel weer beter voor je naam om de hele tijd zichtbaar te blijven. Ja, ik denk dat, kijk, Sammy Virgie bijvoorbeeld, hij heeft dan een album en dat nodigt hij superveel mensen op uit. Ja. Heel veel vocalisten. En dan brengt hij gewoon een heel body met werk uit. En ik denk dat is voor mij ook echt de droom Ja. om te doen. En op dit moment heb ik nog het gevoel dat ik soort van dat te vroeg zou zijn Mhm. of zo. Omdat ik dan, ik zou best wel een verhaal willen vertellen met een album. En ik denk dat komt dan soort van een keer. Mij lijkt het ook heel tof om daar zo dan bepaalde vocalisten op uit te nodigen. Of andere producers, weet je wel. En ik zie dat wel gebeuren. Alleen als ik nog iets meer soort van geland ben in wie ik ben. Als Ja. dat logisch is. Ja. En zal dat dan ook iets zijn wat nu vaker gaat gebeuren, denk jij? Al die albums? Of is dit Ja, even toevallig nu allemaal? Ja, ik hoop het wel. Het is wel gewoon, ja, ik weet niet. Ik vind dat wel dikker persoonlijk. Zeg maar, je krijgt daardoor ook meer binding, denk ik, met de muziek of de artiest. Omdat persoonlijk luisteren, ja, ik heb vroeger gewoon met de hip-hop heb ik gewoon heel veel albums fucking vaak geluisterd. Ja. En ik krijg gewoon een verhaal te horen van die artiest. Ja. En dat kan je met dance ook gewoon doen. Ondanks dat dat misschien niet heel logisch lijkt, maar dat kan ook gewoon. Dat vind ik wel dik dat dat nu langzaam meer begint te gebeuren. Ja. Ja, dat is wel echt gewoon... Ik heb het ook een sick tijdje ontwikkeling. niet echt gezien. Nee, daarom. Het viel me echt op dat er gewoon zo fucking veel albums in één keer aankomen. Ja. Nou, dat vind ik wel echt... Dat gebeurt toch niet vaak? Zomaar Nee, dat gebeurt echt niet vaak in de nee, dancewereld. toch? Nee. Misschien komt het wel omdat soort van de dancewereld nu weer zo'n opleving heeft. Dat Ja. het ook weer soort van wat meer de regels van soort van de pop en zo aan het volgen Klopt. is. En dat de artiesten zo groot worden dat ze zich op een gegeven moment comfortabel voelen om, weet je, echt Ja. dat
dat hele verhaal te vertellen en Ja. zo. Omdat het gewoon, ja, zo'n Kettema die is al lang niet meer underground. Die is dus Nee, een dat- mega artiest. Ja. En dan is het ineens heel logisch om soort van, ja, jezelf van alle kanten te laten zien in zo'n album. Klopt. Ja, ik vind het wel een vette ontwikkeling. Ja, Ook gewoon dat er meer wordt gedropt eigenlijk. dat. De goede En het shit. is gewoon leuk omdat je meer experimentele muziek gaat horen. Ja. Want ik denk als jij om de 2 maanden wat release, ga je niet heel snel iets heel experimenteels Nee, klopt. uitbrengen. Op een album heb je Omdat- natuurlijk in één keer 15 nummers. En dan kan je Ja. 2, 3 nummers erop gooien die gewoon echt even wat heel anders zijn dan wat je normaal doet. Ja, Mhm. 100%. Ja. Ja, 100%. En ik denk dat er ook heel veel muziek nu niet wordt gemaakt in elektronische muziek. Omdat er geen albums worden uitgebracht. En dus dat is alleen maar cool. Ja. Doe je dat vaak? Experimenteren? Gewoon ineens iets anders maken wat eigenlijk een beetje... Ja, ik had zo'n remix heb ik voor Two Spirits heb ik laatst uitgebracht. En de inspiratie daarvoor was... hoe heet die ook weer? Hoe heet de artiest die plaat ook weer heeft gemaakt van... Ik kom er niet uit. Nee, Slechtste ook uitleg niet. ooit. Maar Maar maakt niet anyways, uit. Misschien kunnen we het erin editen. Ja, misschien komen we er achteraf. het was een euforische breaky plaat en soort van... die heb ik ook totaal met soort van 0 commerciële doeleinden gemaakt. Ja. Soort van, dat was voor mij niet voor de dansvloer. Ik kreeg gewoon de stems van soort van een supermooi vocal. En ik kreeg van een label de vraag van wil je dit remixen? En ik dacht van ja, dit is wel een goed moment om te laten zien dat ik ook niet soort van alleen maar dan clubbangers maak of zo. Dus ja, toen. Maar alles wat ik nu ga uitbrengen gaat weer wel echt club focus zijn. En dan leren mensen je ook soort van... Dat is ja op een bepaalde manier iets heel commercieels, maar soort van dat horen de meeste mensen. Want dan Mhm. wordt het gedraaid en dan iedereen die op de dansvloer staat krijgt dat nummer te horen. Maar ik ga niet met een bepaalde soort van instelling Mhm. de studio in. Nee, oké. Nee. Nee. Hoe gaat het creatieve proces bij jou? Ja, sommige mensen die zitten echt soort van super met routine in de studio. En ik ben er super jaloers op, maar ik totaal niet. Ik zag gisteren nog zo'n ding, zo'n clip van... was het niet Erykah Badu, maar... Ja, weet ik even niet meer. Maar een artiest, een Amerikaanse artiest, die zei van... om soort van echt iets van waarde te maken, moet je eerst gewoon leven en inspiratie opdoen. En dat merk ik ook wel heel erg bij mezelf van. Als ik ineens voor mezelf bepaal van ik ga nu elke week de studio in, dan zit ik echt op een gegeven moment voor me uit te staren, omdat ik gewoon zelf niet op feesten ben geweest of zelf niet naar muziek heb geluisterd. En denk van, oh ja, oké, nu wil ik zoiets maken of nu voel ik me zo. Of, dus ik ga eigenlijk niet de studio in totdat ik weer een soort van ervaring ergens heb opgedaan. En dan is het echt het makkelijkste ooit. En dat komt vaak naar DJ-sets of gewoon muziek die ik heb ontdekt. Of toch ook, ja, als er iets in mijn leven gebeurt of zo, dan heb ik weer een bepaald gevoel of zo. En als ik dat niet heb, dan is het voor mij bijna zinloos om in de studio te gaan. Want dan ga ik alleen iets maken wat soort van, of ik al ooit heb gedaan, of soort van wat als iets klinkt wat iemand anders ooit heeft gemaakt. Dus ik heb heel weinig routine. Ik ga eigenlijk alleen maar de studio in als ik soort van, als ik geïnspireerd ben. Ja. Maar routine en creativiteit, dat lijkt mij toch ook een beetje haaks op elkaar. Zou ik maar zeggen. Kan dat toch ook niet heel erg forceren? Of? Ja, ik weet niet. Sommige artiesten die ik ken, die kunnen wel echt, die hebben heel veel routine en hun productiviteit is insane. Maar ik weet dan ook niet of dat de artiesten zijn waar ik soort van het meeste inspiratie uit haal. Nee. Weet je wel? Als in, er zijn hele getalenteerde producers die heel veel uitbrengen. En dan zijn er ook artiesten die soort van inderdaad wat meer wachten op de inspiratie. En die maken dan soms iets en denk ik van, wow, dit is echt insane. Want ik denk dus ook niet dat het soort van iets is wat je op routinebasis kan doen. Ja, dat wordt denk ik ook uiteindelijk heel veel lastig. hetzelfde voor mijn gevoel. Dat denk Ze ik hebben ook, het op routine doen. ja.
je moet iets in je hoofd hebben en dan, denk ik ook, ja. Ja, Ja, ik denk niet dat creatief zijn op... Ja, soms heb je heel veel creatieve ideeën en soms heb je gewoon de hele tijd geen ideeën. Ja. Dat hoort Ja. er denk ik ook gewoon bij, ja. ja, precies. Dus ik denk ook dat er een soort van een verschil is tussen goed kunnen produceren en dus dat je iets kan maken. Want je kan elke dag iets maken. Ja. Maar ik weet niet of je elke dag iets kan maken wat soort van weer... Ja, weet je, weer wat is soort van impact heeft of interessant is of nieuw is of soort van je weer van een andere kant laat zien. Maar misschien hoeft dat ook niet altijd. Zo, we zijn weer terug. We hebben even 3 shotjes Jägermeister erbij gepakt. Dat was denk ik de reden dat we eventjes weg waren. Dat zeg ik Ja. maar even, toch? Laten we die Ja. gelijk nemen dan. ja, Ik heb wat dorst eigenlijk. ja. Dus het moet. Nee, ja. Cheers, jongens. Cheers. Denk je Jägermeister? Zo. Ja. Goedemorgen. Lekker. Ik moet wel lekker zeggen. Ja. Ja, wordt wel gesponsord. Dus ja, nee. Ja. Ik vind Jägermeister ook echt lekker. Ik vind het ook wel lekker. Ze hebben een Jägermeister Mule. Heb je dat ooit Mhm. gehad? Nee, die niet. Maar nu ben ik promo aan het maken voor Jägermeister. Maar Ja, nee, dat is goed. dat doen we nog maar even. Maar die is... Ja. die is Stuur maar factuur zo met. ja, precies. Nee, die is lekker. Eerlijk, lekker. Nee, top. Maar we hadden het over de... over dance tracks. Waarom die, als ze geen vocal hebben, waarom een bepaalde naam, zou ik maar zeggen. Waar Ja. komt dat vandaan? Daar hadden we het over. Ik was daar benieuwd. Waarom een bepaalde naam zo komt? Ja. Damn, ja, weet ik niet. Ik denk dat het ook wat te maken heeft met soort van de sfeer waarin je die plaat maakt of zo. Hoe is dat bij Space Invaders? Ja, daar- dan even, dat- ja, dat is ook een direct voorbeeld. Ja, Space Invaders. Ja. Space Invaders zit wel in die vocal ook weer. Oh, Dus het echt? was Oh. echt een inkoppertje. Ik heb een plaat gemaakt die heette Adventure Time. En dat kwam van de serie Adventure Time. Ja. Die serie is gewoon, ja, dat is gewoon een beetje zo trippy, happy. En dat was die plaat ook. Dus of het is een inkoppertje met de vocal, of het is wat meer, het gaat wat meer over de gevoel van de plaat. Dan kan het ook wat over jezelf zeggen of zo, weet ik Ja. veel. Mhm. Ja. Want daar had je ook die videoclip bij gemaakt natuurlijk. Bij Space Invaders. Ja. Ja, klopt. Ja, dat is. Toen heb ik. Dat was ook toen ik had daarvoor had ik langere haren. En toen heb ik speciaal voor die videoclip heb ik mijn haren geschoren. Want we wilden het, of tenminste, ik had het idee om. Ik had het idee met de videograaf om de clip te inspireren op Insomnia van Faithless. Start to write, I struggle to fight dark forces in the clear moonlight without fear. Insomnia. I can't get no sleep. Kennen jullie dat? Ja, zeker. Ja, zeker. precies, ja. Sowieso. En dat is een videoclip van die videoclips Nu echt. je het zegt, begrijp ik hem. Ik heb Ja. niet, Wist je dat link- niet? ik heb niet een link tussen heb die hem twee gisteren heel videoclips. goed zitten kijken, maar ik had ook niet die links. Nee, Leg ze Ja, een maar keer naast elkaar. Ja, die Ja. En het train, is- Ja. die videoclip is toch of niet? Of nee? Het is, leg ze een keer naast elkaar. Ja. De clip van Insomnia van Faithless is gewoon, het is geen kopie, maar we hebben dat wilden we doen. Mhm. Soort Ja. van. En er zit ook een verhaal achter. Soort van het verhaal was een beetje zo van dat alles in zwart-wit was dan een soort van een 9 to 5, of tenminste iets waar je soort van in vast zit. En dan aan het einde zie je een soort van in rood, in trainingspak, dat soort van een bevrijding. En dat was niet in die clip van Insomnia, maar ook weer wel een beetje of zo. Dat kwam er een beetje doorheen. Mhm. En toen dacht ik gewoon van ja, fuck it. Ik en Tijmen, een vriend van mij die een hele goede videograaf is, dachten van, daar gaan we een videoclip voor schieten. Want dat doet niemand. En waarom ook niet? Of zo. Dat maakt een plaat meteen wat tijdlozer. En toen heb ik mijn haren gewoon gebaskat. Ik dacht, fuck it. Heb ik even een hele grote soort van nep bontjas gehaald bij de zipper. En heb ik een pak aangetrokken. En een stropdas. En daar komt ook meteen van dat ik soort van digital in een stropdas deed. Omdat ik kwam bij een gig aan en toen zei iemand van, jij bent Million helemaal niet. Want soort van,
diegene kende mij van de Space Invaders Club. En die zei van, waar is jouw stropdas en blues? En toen dacht ik van, oké, weet je, cool, goed gemaakt. Dan kom ik bij Digital, kom ik een soort van full outfit. Ja, sick. Dus ik zal het ook nog wel een keer doen als het uitkomt. Maar ik heb ook gewoon mijn eigen stijl, waar ik soort van me heel comfortabel in voel. Dus Ja. van, ik doe dat niet altijd. Maar ik vond het wel matchen of zo weer. Die Ja, toch? outfit met wat je qua muziek maakt of zo. Het Ja. klopt wel. Ik voelde me daar ook super lekker in. Dat Ja. kan ik niet anders zeggen. Ook omdat soort van ik had toen nog meer een geschoren kop en zo. En dat was, ja, ik weet niet, dat klopte aan de ene kant helemaal niet soort van met wat ik aan had, maar daardoor weer wel. Het is ook wel sick om erin te houden, gewoon die outfit telkens met echt een van je grootste gigs van het jaar. Dat je gewoon... Ik vind dat hard, man. Ja, dat vind ik ook echt lijp. hard. Dat is een beetje het idee. Ik Ja. denk dat we waren ook weer bezig met iets in de toekomst waar ik dat weer wilde gaan doen. Ik zal nog niet zeggen wat, maar ja, inderdaad, bij die grote dingen wil ik dat graag doen. Omdat het wel een soort van statement is. Ja. En ja, is ook weer net wat meer uitgesproken. Bij die Let's Go Bang met dat poppetje is toch ook dat je Ja, dat is dan ook aan dat. hebt? Ja, toch? Ja. Ja, 100%. En ik heb wel ervoor gekozen, want ik had het toen nog met mensen over van, ja, maar zal ik dit dan overal gaan doen? Maar ja, dan moet je, Ja. net als Bluetooth bijvoorbeeld, moet je overal wel in dat komen. Dan Ja, zou dan ik word ook je ver- hier nu zo moeten Nee, dat is zitten. wel- Wordt ook wel warm op een gegeven moment. Wordt het warm en soort van hoeveel witte blouses kan je kopen. Ja. Dus nee, toen soort van, ik balanceer het nu een beetje. Aha. Maar bedenk je dat dan zelf? Of iemand die meedenkt met de styling of zo? Of hoe gaat dat? Nee, ja, dit is ook soort van het leuke van dat ik nu zo vrijgevochten ben. Of ja, vrijgevochten, soort van, Mhm. als ik een idee heb, dan ga ik het gewoon doen. Dus ik ga ook met Bluetooth wil ik een clip gaan schieten. Voor een plaat die heet Empty Eyes. En daar wil ik ook met hem een clip gaan schieten. Denk ik met ADE. Dat we dat gaan doen. Of net voor ADE. Mhm. Dat we dan weer... En dan, ja, het kan... Dat is het mooie van artiesten. Het kan alles zijn. Dus soort van... Mhm. Je kan je ook... Daarom vind ik het zo leuk om dan ook een videoclip te maken. Je kan je daar heel goed in uiten. Weer. Dus dan weer een extra soort van manier om je te uiten. Mhm. Ja, en voor de kijker denk ik om een nummer te begrijpen. Ja, precies. Ja, Ja. 100%. Dus valt het haast Nee, te begrijpen. Is ja. het eigenlijk niet te begrijpen met dancemuziek? Ja, Ja, precies. Er ja. komt weer veel meer context bij. Ja, Een soort precies. van, soms is er weinig context bij elektronische muziek. En Ja. terwijl ik denk dat er heel veel ruimte is voor context. En daarom zijn albums ook zo cool. Ja, weet je wel? precies. Ja. Dus ja, precies. Het geeft meer context, het geeft meer gevoel. Het geeft een beeld van wat je zelf had bij een videoclip. Die je dan op die manier over kan brengen. Dus Mhm. En dat creatieve proces van die videoclip, heb je er... Want je deed het met Tijmen, toch, zei je? ja, Time, een videograaf. Bepaalt die dan alles? Of in hoeverre gaat dat die Eh, samenspraak? Even denken. Nee, ik heb toen wel... Nou ja, het idee voor de videoclip zo doen kwam zeker vanuit hem. Alleen... Nee, ja, dat kwam zeker vanuit hem. En het soort van het originele idee kwam vanuit mij van... Oh ja, ik zie het zo van... Dit is het gevoel. Ik vind de plaat... ik weet nog dat soort van in die plaat zitten van die geluiden die zo... te gaan. En op een of andere manier had ik een soort van klok in mijn hoofd of een routine in mijn hoofd. En toen zei ik van, nou, ik wil iets doen over je vrijvechten uit je routine. En toen, van dat kwam die clip van Insomnia. En toen hebben we dat soort van samengebracht. En toen heb ik die styling gedaan. En toen hebben we echt voor €800 hebben we een videoclip geschoten. En dat ik soort van, ja, dat is echt geen geld voor een videoclip. De meeste videoclips kosten denk ik gewoon 10k, 15k. Mhm. Dus dat hebben we toen met z'n tweeën gedaan. Ook volgens mij 2 dagen geschoten. En de volgende week was het allemaal geëdit. Dus je kan in je eentje heel veel Ja. doen. En het werd goed ontvangen. Ik zat even de YouTube comments en iedereen vond het echt fucking dik, zou ik maar zeggen. Wat je had gedaan. Ja. Ik denk ook omdat er niet zo heel veel clips zijn. Soort van. Vooral in Nederland. Of ja, er zijn heel veel clips, maar niet in wat wij doen. man. Ik vind Still City Dance, Ja, die doen dat die goed. doen dat ook Ja, heel heel sick, goed. man. 100%. Die doen echt elke release daar, elke single heeft gewoon een videoclip. Ja, Ja, echt klopt. hard. En dat geeft ook zoveel gevoel en context Ja. aan dat label. Een soort van, je weet precies wat je erbij moet voelen. En ik denk ook dat het op de lange termijn gewoon, zeg maar, je nummer staat sterker. Zeg maar, over 20 jaar als je gewoon terugdenkt aan een nummer en je hebt er gewoon echt een beeld bij die videoclip of zo. Dat is veel sterker dan dat je alleen die track hebt. 100%. Ja. Ja, ik bedoel, Ja. ik weet nog clips van Mike Magoo. Kennen jullie die? Dat is een Amsterdamse
volgens mij Deep House producer. Uh-huh. Hij heeft nog een keer zo'n clip gemaakt in die Deep House soort van tijd in 2016 of zo. Mhm. En dan was het soort van, ja, het is een beetje fout, maar het was een soort van camera op de achterkant van een fiets. Dus niet echt, maar volgens mij was het CGI. En dan was het een soort van zadel die kon praten. Mhm. En dan volgde je een soort van een meid die soort van door heel Amsterdam reed. En dan was dat zadel soort van aan het zingen. En had je ook natuurlijk gewoon die kont in je gezicht. All the time we spent together. Give you all I did. Together. Give you all I did. Together. Nou, het soort van, Je onthoudt het wel. je onthoudt het. Ja. Hè? Ik zie het nog helemaal voor me. En die plaat was ook echt supergoed. En dat zijn ook, ik weet ook niet meer heel veel Nederlandse clips in wat wij doen die ik kan onthouden. Maar dat weet ik nog supergoed. Ik kan ook geen eentje bedenken eigenlijk in Nederland. Nee, helemaal niet. Het gebeurt Oh. sowieso heel weinig. Volgens mij binnen de dance In- scene. Ja, binnen de dance scene Het gebeurt gebeurt al af en veel. toe, maar niet Ja, veel. vaak zijn het gewoon van die tour visualizers, man. Dat gaan van de Klopt. videograaf. Is ook wel sick, Ja. maar het heeft wel minder een verhaal of zo. Ja, klopt. Als in, dan is het iets minder, dan is het wel cool voor storytelling. Ja. Alleen dan is het minder een expressie, denk ik. Precies. Ja, want die van X-Club vind ik vet. Die hebben een paar echt hele lijpe video's. Die Stay With Me zeker, en ja. Desire to Stay. Ja, hè? Dat is ja, heel hard. dat ze zo'n Dat is echt Rocketman sick. in Amerika Ja. hebben Ja. gevonden. Ja, ik vond dat heel vet, man. Ja, Hetzelfde met Ja. die Yosemite, is ook bij Still City. Juist. Ja. Dat gewoon zo'n, ja, dat is blijkbaar een of andere bekende guy daar in Ierland. Iedereen daar in de stad kende hem. En dat hij dan gewoon een soort van dat nummer uitbeeldt met zijn koptelefoon op. En dan, ja, fucking sick. oh ja, die. Ja, precies, dat hij over de aan straat. het dansen is. toch? Ja, precies. Ja. Ja, man. Ja. Gewoon, die beeldt uit wat dat nummer een beetje bij mensen moet laten voelen. Dat vind ik echt Ja. sick. Ja, en een soort van wie zegt dat dat allemaal niet in Nederland kan. Nee, daarom. Nee, Dat, eens. En dat is Daarom. ook het idee van een beetje wat we proberen te doen met OG Records. En ja, er is zoveel inspiratie om gewoon ander soort dingen te doen. ja. Ja, ik denk sowieso dat er in Nederland een gebrek aan labels is. Als je gewoon kijkt naar, of in ieder geval een beetje in deze sound. Ja, klopt. Ja, dat denk ik ook wel. Ja. Want je hebt natuurlijk Agio Club van Ja. Tjade. Je hebt Apestas Klopt. van Stussy, Slapfunk, No Art. En dan heb je Piff. Ja. En dan heb je nog een paar kleinere labels. Maar denken jullie, hebben jullie er nog eentje in Ik zit gedachten? na of te niet? denken. Niet zo snel. Maar ook een Up the Stus of Agio tracks zijn ook echt gewoon echt nog heel nieuw. Snap je? Het is Mm. echt best wel lijp dat gewoon zo lang zo weinig is geweest. Ja, klopt. En een soort van Nederland is wel gewoon de plek waar al heel lang bijna de beste muziek vandaan Ik komt. wil net Hier zeggen. gebeurt het dan op. Ja. Hier gebeurt het echt allemaal. Ja. Nou ja, hier gebeurt het. Ja, Ik bedoel, ja. het is ook zo. Iedereen over de hele wereld checkt wat hier gebeurt. Want dit is uiteindelijk wat later Lopen. in andere landen een hype wordt. Ja, loopt Ja. voor. Ja, precies. Nee, Daarom. Klopt. Ja, en dat is dus serieus zo. Want ik draaide bijvoorbeeld in Zwitserland van het weekend. En dat was heel leuk, want ik draaide bij Grocery, of sorry, Supermarket Club. Mhm. En zij zeiden ook van, zij kenden mij en zij komen veel in Nederland, dus zij weten wat hier gaande is, soort van. En dit was de eerste keer dat zij een beetje zo'n 140 bpm, soort van UKG-ish hadden geprogrammeerd. En ze zeiden ook van, ja, het is een beetje soort van, het is echt iets nieuws. En ze Mhm. zeiden ook van, wij liggen echt 2 jaar achter op alles wat er Mhm. in Nederland gebeurt. Dus sick, ten eerste sick dat zij dat soort van de keuze hadden gemaakt om dan dat al te gaan programmeren Ja. als allereerste. Maar ja, je merkte wel op de dansvloer dat het soort van, dat wat hier nu leeft, dat leeft daar nog niet. Nee. Soort van, weet je wel. En het was nog steeds een hele sicke avond. Alleen soort van, je merkt hier gewoon aan mensen dat soort van, dat er een soort van community is. En dat Ja. mensen daarvoor komen en platen kennen en zo. Ik wil net zeggen, ik denk dat je hele bekende platen daar kan draaien. En dat iedereen gewoon geen reactie vanuit het publiek. Terwijl als je Ja. hier in Nederland draait, dan Ja, gaat iedereen los. ja precies. Ja, dat is wel Dus dat lijp. verschil is heel groot en Nederland heeft daarin gewoon een hele grote invloed. Ja. Dik. Dus dat is ook ja, echt een luxe positie waar we in zitten. Misschien als Bifesti groot wordt internationaal, dat het sneller gaat. Ja, Hey, nee. ja, we hadden het er net over. Ja. Jullie hebben echt heel veel invloed op wat er wordt gezien en dus ook wat mensen ergens van denken. Mhm. Dus ja, dat is heel waardevol. Ja, nou ja, hopen dat het zo doorgaat. Ik Ja, ook. man. Ja, Klopt ook. Ja, ik zeker, ben benieuwd nu we nu de Engelstalig zijn podcast. gegaan natuurlijk. En die podcast Die erbij. podcast. Ja. Ja, sick. Ik hoop dat de mensen het nog leuk vinden. Ja, maar ja, jullie zijn daar ook, Ja. daarin ook soort van soort leidend. Weet je wel? Jullie zijn ook kansen aannemen op kom gaan een podcast doen en dan deze artiesten. En als niemand anders dat al doet, en er zijn natuurlijk andere podcasts, alleen een soort van, Ja. het is redelijk nieuw wat jullie doen. Klopt. Ja.
ja, dat is even een risicootje. En dan weet je niet wat het gaat worden. Maar het is wel, als het dan wel wat wordt, dan ben je wel een soort van degene waar mensen naar kijken. Het is ergens ook vreemd, want ja, je kan ook met je bereik kunnen wij nu random DJ's die eigenlijk heel slecht zijn, zou je Heel kunnen apart pushen en staan. mensen volgen wat dat Ja. betreft. Omdat Ja, dat is heel raar. ja, maar jullie hebben ook gewoon je eigen mening. Nee, daarom. Ja. Dus Dus die dat- hebben we ook, dus dan ja. komt het wel goed. En dat zien mensen ook. Dus Ja. jullie zijn ook gewoon ingelezen. En dat is denk ik ook waarom jullie dit jaar ook zo goed gaan. Ja. Omdat jullie ook gewoon uitgesproken zijn. Ja. Ook een Dus beetje ik- hetzelfde geval dat we eigenlijk gewoon doen wat we zelf hard vinden. Ja, ik denk... Ja, ik zat er toen nog niet bij, maar dat was Nee. misschien iets meer met de hype mee. En Nee, is klopt. natuurlijk ook wel deels hype, maar wel gewoon... Dat vinden we echt vet zelf. Nee, ja, ik denk niet dat er nu heel veel dingen meer online komen waar we zelf geen gevoel bij hebben. Helemaal Dat- niet. Nee, ja. Dus dat proberen we. Nee, ja, Dus- precies. Dus ja, dat is inderdaad wel echt ook precies de reden waarom jij zo hard gaat en waarschijnlijk ook waarom wij hard gaan. Ja, Dat is toch gewoon- jezelf zijn. Ja, wat je zelf leuk vindt en gewoon Ja. dat online zet. Ja, maar dat is ook gewoon een hele mooie les voor ons en voor andere mensen van ja, jezelf zijn. En ja, het is niet per se dat het dan gaat werken, maar het is wel waar jij in zal excelleren als je jezelf Klopt. bent. 100%. Ik denk dat ook als je echt iets doet wat je leuk vindt, dan zit je er zo in. Dan weet je er ook alles van en dan word je er ook beter in. En Ja. dan ben je uniek en dan Ja. onderscheid je jezelf door gewoon jezelf te zijn. Zo Ja. En dat dit werkt juist, Ja. denk ik. Ja. En je hebt ook geen soort van foute antwoorden op dingen, want het is soort van allemaal, het komt allemaal uit jezelf. Soort van wat jullie schrijven, als jullie dat echt vinden, dan ja, daar kan je ook weinig van vinden. Soort Nou ja. van, want dat is gewoon jullie Klopt. mening erover. Ja, eens. En we hadden nog een vast rubriekje, toch? Ja, we hebben Toch eentje dit soort tussendoor. Ja, vast rubriekje tussendoor. Dat is jouw idee. Een paar tracks gewoon naast elkaar gelegd. Dachten, het is wel leuk om even kijken. Ik heb de eerste, gewoon 2 tracks, moet je eentje van kiezen. Ja. OG Anthem of die Two Spirits remix. OG Anthem. Ja? Ja, dat heb ik samen met andere mensen gedaan, dus dat is mooier. Ja. Let's Go Bang of Space Invaders. Dit is denk ik wel lastiger. Of... Ja, Let's Go Bang, want dat heeft wel alle deuren voor mij geopend. Soort van dat heeft me een beetje soort van vrijgevochten. Ik kan nu veel meer soorten muziek daardoor maken. Ja. Ook op de B-sides staat Fiku Braba en dat is een soort van een soort van funkplaat bijna. Funk gemixt met houses. Ja, inderdaad, ja. en dat was ook soort van, dat kon ook alleen maar bij EC2 uitkomen. En Ja. dat was ook al nice, dat ook nog even de grenzen soort van verlegde voor mij. Dat vond ik ook wel vet, want dat was best wel een beetje experimenteel. Ja, precies. Track, dat ik dacht, Maar dat wel gewoon dat je dat durft, zou ik maar zeggen. Ja. Toch gewoon Dat was ook juist wel sick op een B-side. Dat kan daar vaak ook. Dat zie je vaak wel bij DJ's. Dat is natuurlijk ook wel, dat heb je vaak bij albums, maar dat kan vaak ook op een EP dan met 1 track. Maar ik heb hem dus nog nooit zelf gedraaid. Nee? Wat dus echt wel, dat is echt slecht. Ja. Alleen ik heb hem nog nooit zelf gedraaid. En hij wordt wel gedraaid. Een soort van, ik zie soms filmpjes langskomen van echt hele sicke clubs. Waar dan een DJ een beetje dat steltje aan het draaien is. En dan dropt hij hem en dan is het een bom. Alleen een soort van, ik weet niet. Bij mij heeft hij nog nooit gepast. Maar dat heeft iemand anders al ooit tegen me gezegd. Dus die soort van ik ga hem nog een keer droppen. Ja? Het wordt weer clubseizoen en ik denk dat hij Ja. in clubseizoen best wel goed tot zijn recht komt. Ja, dat geloof ik ook wel. Gewoon Ja. iets kleiner publiek. Ja, dat denk ik ook. Ja, man. Klein Ja. publiek, ja. Ja, ik denk dat je dat sowieso bij zulke soort... Ik heb dat sowieso trouwens... Waarderen dat juist. Ja, ik heb dat sowieso wel met die hele hardhouse, maar ook... En Garrett, zeg maar. Ik vind dat allemaal wel meer tot zijn recht komen eigenlijk in een kleine club. Ik weet niet. Ik vind gewoon met festivals... Je zei dat toch met Mysteryland, dat hij op zo'n mainstage bijvoorbeeld. Ja, ik dat vond het heel heftig sick dat is. Ben wel daar op de mainstage stond, maar het komt niet tot zijn recht op een mainstage zo. Ja, en de club is gewoon veel sicker, maar dat is natuurlijk ook gewoon de voorkeur voor mensen. Ja, toch? Dan heb ik ook nog Tuinen van Brett of Day and Night Edit. Oeh. Ja, toch wel Tuinen van Brett. Want die heb ik toen, dat is ook een grappig verhaal. Dit is dus nog een soort van, wat meer soort van, mijn oudere stijl. Ja. Dus wat meer soort van minimal en zo. En wat meer housey. En daar zit een vocal in van een voice memo die ik ooit heb doorgestuurd van een guy die soort van ging feesten in de Bred. En iemand probeerde uit te nodigen om met hem te gaan feesten in de Bred. Maar in het soort van gebrekkige Duits-Nederlands. Ja. Of Duits-Engels soort van. Ja.
En dus zij zei ook van, come on, we have to go party en zo. En dat zit allemaal in die plaat. Okay, but that's Sloterdijk, man. Fucking Christ. Hey, listen to me. I have a couple of friends who are coming to visit today. Yeah, where are you gonna be partying, meneer? Let's go party together. Party hardy. Wow, wow. En die heb ik toen ook in de tuinen van Brett gemaakt. Een soort van, dus het verhaal daarachter is wel echt heel leuk. Ja. En ik zou hem nu niet zo heel snel meer draaien, maar ik vind het wel echt leuk dat ik die heb gemaakt. Ja. Ja. Het is ook een hele opvallende titel. Daarom is het ook wel Ja, hij sick. viel wel op. Ja, maar ik precies. dacht Het gaat even door nog die focussen. discografie heen. Ja, Precies, ja. Ja. Hoe is dat ook bijvoorbeeld met zo'n... hoe bedenk je dat eigenlijk met die EP met Job de Jong? Dat je gewoon geen naam aan de tracks geeft. Dat je gewoon... Die Untitled, toch? Ja. Ik weet niet. Ja. Job is ook gewoon een soort van karakter. Dus soort van, Ja. En ik weet niet hoe we daarop zijn gekomen. Ik denk dat het een soort van een beetje iets rebels was. Van, Ja. Wij waren, ik weet niet meer, maar we waren zo blij met die platen. En we konden misschien kwam het omdat we gewoon geen naam konden bedenken. Ja. En dat we op een gegeven moment zeiden van, dan maar geen naam. Mhm. En kijken hoe dat landt. Soort van. En toen ging dat, toen was dat ook weer een soort van dingetje of zo. Dus dat is ook op zijn pootjes terechtgekomen. Ja, bij een EP gaat dat nog wel. Maar je hebt ook je hebt een Kendrick Lamar album. Ja, Er staan gewoon volgens mij 13 nummers op of zo. Allemaal untitled en dan gewoon een cijfer. Nou ja, ja echt, precies. Ja, nee, dan wordt het lastig, man, om ze terug te vinden. Nee, Ja. klopt. Die 3 red ik nog, maar... Het is ook super onhandig. Maar het waren ook het waren echt geen platen voor een soort van het grote publiek. Nee, precies. Weet je wel, dat waren echt gewoon... Die zijn ook op vinyl gedrukt. En dat was gewoon voor liefhebbers en voor in de club. En die zijn nog gedraaid door The Ghost en Dr. Banana. Dat Ja, soort ja. van... Weet je wel, echt goede DJ's in de wat meer selector soort Ja, ja. een keertje Die hoek. hoek. En daarom viel het wel gewoon oké. Een soort van, als ik dat bij Let's Go Bang had gedaan, dan zat ik hier nu niet. Bijvoorbeeld. Nee, man, dat had wel een taai geweest. Ja, precies. Ja. En naar wat voor feestjes ga je nu zelf het liefst? Wat vind je het allervetst? Iets kleins of juist iets mega groots? Even denken. Nou ja, ik geniet. Ik weet nog dat ik heel erg van vorig jaar Lowlands genoot. Ook al zat ik er zelf niet zo heel lekker in toen. Maar ik genoot er heel erg van, omdat ik soort van de schaal zag. Ik zag toen Fred Again optreden en Skin on Skin in de Bravo. En ik dacht toen echt wel van, ik vond het heel inspirerend. Mhm. Want ik dacht van, oh shit, weet je wel, als dit het level kan zijn in Nederland, dan weet ik waar ik naartoe moet werken. Maar eigenlijk als ik zelf soort van op gewoon een chill uitga, dan, ik was naar Wildeburg, dat draaide ik niet en dat vond ik echt helemaal het einde. Zeezout, waar ik van het weekend draaide, vond ik echt helemaal het einde. Even kijken, ja, wat nog meer? Ik zou heel graag teruggaan naar Kroatië, dus misschien naar Dekmantel Selectors. Dus dat soort dingen, ja. Maar dat is best uiteenlopend, zou ik maar zeggen, qua... Ja, vind je? Ja, Ik weet niet. Nee, er Van, zit ik, wel Ja, nee, ja. een bepaalde lijn in op zich. ik hou van... ik ben erachter gekomen dat ik heel erg van festivals hou. Omdat ik hou echt van nieuwe muziek ontdekken. Dus ik vind het super... Ik vind het geweldig als er... Kijk, namen zoals Zeezout en Dekmantel Selectors en ook Lowlands. En die andere twee dan nog meer. Die programmeren gewoon inderdaad best wel breed. Maar ook best wel een soort van stijlvol en niche. Dus die geven een soort van nieuwe artiesten een platform. En ja, ik ken best wel veel artiesten al. En ik heb al best wel veel artiesten zien spelen. Dus voor mij is naar een festival gaan en soms ook een club. Maar een festival gaan waar ik namen niet ken, is wel echt genieten, soort van. En dan achter nieuwe artiesten komen. Ja, dus dat is voor mij een beetje de rode draad. En nu in clubseizoen moet ik even gaan kijken waar ik ga landen. Ik ben vaak te vinden in de lo-fi en de Bret. Maar Ja? dat moeten we even gaan kijken wat het dit seizoen wordt. Oké. Ja. En hoe vaak ben je dan een beetje op feestjes te vinden? Elk weekend als je... Nee, nooit meer. Nee, ja. Nee, ja, echt nooit meer. Het is heel saai geworden. Ja, nooit meer. Als in, niet nooit meer. Kijk, na Lowlands heb ik zelf... De dag daarna heb ik het superleuk gehad. En ik probeer op dat soort momenten... En bij Wildeburg was ik gewoon op de feesten. Maar ik merk nu wel inderdaad wel dat als ik een weekend vrij heb... dan ga ik niet nog zelf naar een club toe om... Nee, dat snap ik ook wel. om tot 6 uur 's ochtends ergens te zijn. En ik vind dat eigenlijk best wel jammer. Want dat zijn wel de momenten... Een beetje waar je het van moet hebben om inspiratie te krijgen. Ja.
ja, ik vind dat jammer. Dus hopelijk weer meer, soort van in Mhm. in de winter. En nog vette dingen op Lowlands dan gezien? Even denken. Was je er dit jaar ook dan gewoon het hele weekend? Of alleen... Nee, ik ben er alleen die zondag daarna Oh ja, geweest. Even denken. Nou ja, Saida, maar ja, dat is een beetje soort van te voorspellen. Maar Saida draaide echt een hele goede set Ja. in de Hacienda. Roy Perez draaide een hele coole set. En voor de rest heb ik Kruang Bin gezien. Dat vond ik ook wel cool. Ja. En voor de rest was ik lekker met vrienden. Niks aan doen. Ik denk dat ik, ja, als ik echt wat meer een soort van lijstje had willen hebben van Mhm. nieuwe inspiratie, dat ik toch wel het weekend had moeten gaan, net als vorig jaar. Maar dat kon niet, want ik moest draaien. Ja. Daarvoor ook voor mijn set in Utrecht. Ja, dik. Ja. En van al die tracks die 6 waren het er die je net opnoemde, of gewoon van al je Ja, tracks, van waar heb je alles. meeste feeling mee, zou ik maar zeggen? Of dat je denkt, of meest trots op, of dat je echt denkt, dit is echt vette shit. Even denken. Ja. Ja, misschien toch wel Let's Go Bang dan. Op een of andere manier, ik vind dat ik denk dat die heel erg mijn sound soort van heeft aangegeven. En dat was fijn. Na een soort van een tijd een beetje obscuur zijn van wat doet Max? Of wat doet Million? Dat dan Let's Go Bang uitkwam en dat die plaat heel groot werd en dat ik Mhm. daarvoor bekend werd. En dat is ook wel echt ja, wat ik draai. Hè? Ook soort van naast andere dingen, maar ik sta daar nog steeds gewoon super erg achter. Mhm. Dus ik denk toch wel Let's Go Bang. Beetje saai antwoord, maar Mhm. Wel logisch antwoord. ja. Ja. Hij is lekker. Hij heeft ook echt 2 dagen bij mij op vakantie. Toen in Italië hadden we een autootje gehuurd. En toen zat... Hij blijft gewoon in je hoofd zitten, zo maar zeggen. Ik heb mijn vriendin op een gegeven moment dacht dat ik niet spoorde. Omdat ik het... Bang. Ja, dat zing Het ik zat echt alleen. 2 dagen Ja, in mijn hoofd heb ik dat gehad, zo maar zeggen. Ja, Hij blijft echt hangen. En dat het is is gewoon echt een lekker nummer. Daar niet van. Maar... ja, thanks. Ja. Dat is de lyrics Ja. geworden. Soort Bang. van. Dat zijn mensen aan het Klopt, zingen nu. Ja. Maar dat is het beste, man. Als gewoon die tracks, dat gewoon die lead of gewoon... Ja. Dat gewoon Ja. een soort vocal wordt in het publiek. Dat vind ik altijd zo Ja. goed. Ja, klopt. Ja, Die Britten hebben dat ook heel erg, man. Fuck, ik weet niet meer welke track dat is, maar ik was vorig jaar bij Music On. Bij Stussy, ik weet even niet meer welke het is. Maar daar gingen ze met z'n allen, gewoon die hele vocal gingen ze. het wordt een soort van stadion. Ja, toch? precies. Ja, zeker die Britten. Ja, het is klopt. echt... Die zijn gek. Ik vind dat wel vet. ja, die klinken echt als hooligans. Ja, ja, maar dat is wel vet. Ja, zou dat ik is zeggen. fucking leuk. Ja. Ja, het is wel een cool gevoel dat Ja. dan wat dingen die je hebt geschreven, dat inderdaad dan ineens soort van, dat dan mee wordt gezongen. Ja. Ja, dat was ook bij die AV-show van Stussy, bij Creamfields en bij Lowlands. Bij Lowlands gingen mensen ook wel gewoon los. Maar bij Creamfields, als je die beelden zag, werden ze letterlijk gewoon, wat je zei, een soort hooligans. in de Ja, tuin. worden gewoon hooligans die gewoon Ja. kaart meezingen. Ja, dat is wel goed. vet. Dat is goed. Ja. Ja, dik. Oké. En qua releases, wat er aankomt, dat had je al verteld, hè? Bij, Ja, ik denk dat de grootste is waar mensen op wachten is Check met Bemwal. Ja. Die hebben wij een tijd geleden gemaakt. En dat was heel simpel, soort van om het verhaal rond te maken wilden we die graag op een bepaalde plek uitbrengen. En dat heeft even op zich laten wachten, maar dat had anders niet geklopt. Er zijn ook veel andere labels geweest die plaat graag wilden hebben. En daar hebben we ook nog over nagedacht. Alleen, ja, hetzelfde bij OG Anthem van bij andere platen. Het is veel leuker als je het verhaal erbij kan vertellen. En dat klopt, dat geeft denk ik voor ook als artiest iets veel meer waarde. Ja. Dan als je het maar een soort van, weet ik veel, op een bepaalde manier doet. Is dat eigenlijk een splice vocal? Of niet? Of zeg maar, is het een moeilijk Ja, clear vocal of niet? ja, Nee. nou ja, dit is echt een sore point. Want inderdaad, hij is niet moeilijk te clearen. Maar Ja. omdat hij van Splice komt, is hij wel al... We wisten al dat hij door Sammy Virgie was gemaakt. Ja, en de Heartstring en Swim hebben nu Precies. natuurlijk ook. En Heartstrings hebben een hele coole versie uitgebracht. Ja. En dat was... en die hebben die dus wel eerder uitgebracht dan dat wij dat konden doen. Mhm. En daar baalden wij wel even van. Ja. En er gaat weer nu... Dingen gaan zo snel tegenwoordig. Klopt. Dat ik zie het probleem er ook steeds minder van in. Omdat, ja, het gaat zo snel dat zodra wij het weer uitbrengen, dan heeft niemand het meer over die DJ Heartstring track. Ik heb die ook niet heel vaak gehoord eigenlijk bij andere DJ's. Ik denk dat ik die van jullie vaker heb gehoord in andere sets dan die van Heartstring eigenlijk. Ja, ik ook. Alleen Gaskin stond ik draait nog hem nu zelf draaien. Ja, nee, ja. Ja. Gaskin draait hem nu volgens mij ook redelijk vaak.
Zie ik het ook eens voorbij komen? Ja, Saida draait hem, Bella Ja. Claxton draait hem. Ook weer heel uiteenlopend. Want Ja. ook een beetje zo'n tussenplaat. Ja, precies. Weet je wel, waar ik ook dus een beetje bekend om sta. Van tussen die twee werelden soort van leven. Joop Jopse draait hem. Dus ja, hij is heel veel gedraaid. En ik ben blij als hij dadelijk uitkomt. Hij komt ook uit met een plaat van mij. En een eigen plaat van mij. En nog een eigen plaat van Benwal. Ah, ja. Dus die zijn allebei ook heel cool. En het komt, ja, ik weet niet of ik dit mag vertellen, maar ik denk het wel. Een soort van, het komt Ja. uit op een soort van het label van Job Jobse. Uh-huh. Planet Strange Love. En dat is ook gewoon heel cool. Weet je wel, dus dat is denk ik een belangrijk onderdeel van dat verhaal rondmaken. Want hij is begonnen met die draaien. Dus Ja. Ja, sick. hij kan dat verhaal het beste vertellen. En welke DJ's, of een beetje grote DJ's, namens Job Jobse, waar hou je veel inspiratie vandaan? Of kijk je tegenop? Of vind je echt vet? Ja, dat ligt als producer ook een soort van, het is een beetje voor de hand liggend, maar Kettema heeft niet per se Kettema zijn sound, want je ziet nu ook heel veel mensen een soort van die Kettema zijn sound overnemen. Alleen Kettema was echt zo'n naam op een gegeven moment met Yosemite en daarna Green Eyes, of was hij ervoor? Ja, die was voor- zo voor, die man. was er- Ja, maar hij deed ineens iets volledig nieuws, Klopt. weet je wel. Hij bracht ineens soort van die hardere soort van grungy, euforische, dat techno gevoel bijna een soort Ja. van naar hardhouse of naar groove of naar whatever. En dat was iets volledig nieuws. En soort van dat vind ik heel inspirerend, dat iemand gewoon op een hele grote schaal volledig zijn eigen ding doet. Ja. Dus in die zin hij. En als DJ zijnde weer totaal andere mensen. Zoals Iris Drew of zo. Kennen jullie die? Ja, we hadden het opgezocht. Ja, we hadden het van tevoren inderdaad. Ja, we zagen het ergens anders voorbij komen. 3 voor 12. Ja. Ja. Zijn jullie ooit bij een set van haar geweest? Nee man, nog nooit. Nee, ik ook niet. Maar ik vind wel... Nee. Een levensveranderende Ja? ervaring wil, Oké. dan zou ik... Ja, dat is mijn favoriete DJ. Zij draaide toch jouw track of zo ergens, was dat? Als ik dat Ja, goed heb ja, gezien. zij scratcht dus ook. Dat is het coole. Zij draait alleen maar op Ja. vinyl. Ja. En dat doet zij echt amazing. En zij scratchte mijn plaat in bij Barbarella's in Kroatië. Mhm. Toen ik binnenkwam, na een hele avond al op een festival te zijn geweest. Dus dat was sick. Ook een plaat die ik met die Stone heb gemaakt, die ook op vinyl staat, soort van. Mhm. Ja, dus en toen draaide ze gewoon echt een sicke set. Jij bent zelf toch ook wel van de LP-platen? Want dat hadden we ook Ja, gecheckt. klopt, ja. Je hebt zelfs een LP-radio, toch? Of waar LP vinyl wordt gedraaid. Dat stond online op LinkedIn. Hoe heet dat ook weer? Wow, oké, Killer nu hebben we het over Kut. Killer Kut. Ja, Ja, zeker. kant op. zeker. Oké. Ja, Nou, niet meer, maar Oh, ik ben niet dus meer? afgestudeerd. ja. Kennen jullie Killer Cuts? Ik heb er wel eens van gehoord. Ik heb daarna even gecheckt en ja, ik heb wat sets gezien. Killer Cuts is, vind ik de leukste vinyl shop gewoon Ja. in Amsterdam. En voor mijn afstudeerproject heb ik voor hun een radio opgezet. Een soort van dat we sets gingen opnemen. Ja. Dat is een beetje bij Her. En jammer, en dat ging super goed. We hebben Elias Masian hebben we gehad, Sam hebben we gehad. En Er waren serieuze namen. hele serieuze helemaal- namen. Maar iedereen soort van die vinyl draait, die kent ook Killer Cuts. Ja, Dus die komt heel graag bij Killer Cuts Mhm. en die wil heel graag die show doen. En, maar ja, ik deed het als afstudeerproject en op een gegeven moment had ik daar geen tijd meer voor. Dus toen heb ik alles overgedragen aan Leo en Richard bij Killer Cuts. Maar zij hebben zelf niet de tijd om dat te doen. Dus ik weet niet waar dat nu staat, maar dat was heel cool. Ja, Ja. dus ik heb daar zeker ervaring mee. Maar ik draai nu niks vinyl eigenlijk. wil je dat ooit nog wel gaan doen? Ja. Ja? Ja, want ik heb wel vinyl gedraaid. Ja. En ik heb ook gewoon platen thuis. En soort van, mijn ding is meer dat ik soort van ineens echt grotere stages draaide. En twee dingen, een soort van, ik wil klaar zijn om dan vinyl te draaien op een serieuze stage. Maar ik wil ook, mijn collectie moet nog soort van, wil ik echt ruime keuze hebben. Ik moet nog heel veel van soort van wat ik nu draai nog diggen, want ik heb nog heel veel muziek, maar meer van die open slots. En ik draai nu eigenlijk geen open slots Nee. meer. Weet je wel, dus soort van nu op een grote stage een vinyl set draaien is iets heel anders dan wat ik bijvoorbeeld een jaar geleden had gedraaid.
En ik wil dat als er een keer een speciale set is bij een festival die me dat zou laten doen of zo, dan zou ik dat heel graag doen. Er is een set van Interplanetary Criminal bij Dekmantel die hij Ja, volledig man. vinyl doet. En die is Is echt iconisch. die is echt iconisch. Ja, man. Ziek, ja. Ja, die is echt iconisch. Dus soort van op zo'n manier zou ik dat heel graag willen doen. Maar ik ben er gewoon heel self-aware van dat ik dat pas zou opperen als een soort van ik en mijn platencollectie klaar is voor een soort van die grote stage. Ja, en die set wordt ook minimaal. Daar moet ik altijd denken bij die set aan die hoeveelheid peuken, man. Ik zie het ook eens op TikTok, zie ik zo'n peukencounter. Tijdens die set er voorbij komen. Die man, die rookt echt niet normaal tijdens die sets. Nee, ja, ik kan er niet heel veel over zeggen, want ik heb er ook wel een handje van. Maar, Pak je per set of? nou ja. Ja, ik weet niet. Dat is een soort van, voor mij is dat een soort van, ik ben heel nuchter. Soort Ja. van, als in ik drink niet heel veel, ik gebruik niet veel drugs. Dus ik ben heel nuchter, maar soort van, dat is wel mijn soort van eigen feestje achter de booth. Om dan toch een beetje mee te kunnen Ja. doen met de mensen die aan het dansen zijn. Mhm. En ik zeg niet dat dat hoeft of zo. Alleen, ja, dan ben ik ook een beetje mee aan het feesten. Ja, ik En- moet zeggen, ik heb dat ook wel gewoon als ik in het publiek sta vaak, man. Je hebt Ik- ook wel een handje van, toch? Ja, ik had tijdens die back-to-back Sally had ik gewoon in 3 uur tijd had ik ook 1,5 pakje er doorheen. En Ja. ja. Maar het is niet Je goed bent- voor je, dus Nee, niet doen, nee. niet doen. niet doen. Maar soms gebeurt het wel, ja. En voor de rest ben ik heel erg nuchter. Ja, toch? Ja, Ja, nice. Ja, ik denk dat we het maar een beetje gaan afronden dan. We zijn Ja. al best lang weer bezig. ja klopt. Dus ik vond het echt een fucking leuk gesprek. Ja, leuke Ik ook. aflevering. Super bedankt Ja. dat jullie me hebben uitgenodigd. Ja, Ja. heel goed begin zelfs. Ja, Ik zeker. vond het echt een leuk gesprek. Cool. Dus thanks dat je langs Ja, wilde man. komen. Dankjewel Ja. jongens.